We zijn hier op de oergang van het Houtwiel naar de Vlaamsterlijn en wij staan hier onder de Vlaamsterveert. Dit is het pad van de ecologische haaststructuur. Dit is eigenlijk een oerkruising, zeg maar, een oerspanning van de centrale as, de ecologische haaststructuur die van het Houtwiel naar de Vlaamsterlijn rent. Wij nemen dat ik wel flyover, in feite gaat het er doorheen. En die is bedoeld om met een wijde oerspanning van 150 meter breed het zodanig in te richten, zeg maar, dat de natuur eronder doorheen kan. Dus zeg maar het houtwiel rent, zeg maar, geleidelijk in de Vlaamsterlijn en de barrière van de dik is hier net omdat die op poorten zetten is, om het zo te zeggen. Op een gegeven moment de kaart maken om die dik aan te lezen. En dan mag je zeggen van hoe kan ik die dik nou samen lezen, dat ik voorkomen kan dat die dik echt een volledige barrière is. Nou, een van de belangrijkste dingen is dat jongen is van Kevin, wij rasteren hem net uit, ik heb hem volledig uitrasteren, maar dan krijgt dat het echt een barrière is. Dat is net die. Maar in steeds daarvan ben op plakken waarvan wij wisten uit onderzoek van dit met plakken werd een soort beestendel gaan, ben of faunapassages onder de dik erom maken. En dat is bijgelijks voor een mut of een stjemmut of voor stikkelbaren, in ieder geval voor het lietse gedierte, met het lietse vriemelt, om het zo maar te zeggen. En voor de beesten die er omheen gaan, maar met name de vleermuizen, maar die beschermen, daar staan neem de hopovers van online. Nou, hopover dat is ook een Engels woord, maar het gaat in feite om een oersterkplak van vleermuizen. Dat is, die ben vormjong met BM, aan weerskanten van de dik en ik in de middenberm ben BM geplaatst. Zodanig dat vleermuizen op hechte oersterken kennen. Onweerzien van de centrale daar leven een heel soort reeën. We hebben geen damherten bij in de buurt, maar vooral een heel soort reeën. En er zijn een aantal plakken waar die de dik passeren kennen, maar in het bijzonder hier bij deze flyover, bij de kooiling en dan kan ik onder doorheen. Dat zijn eigenlijk de belangrijkste plakken. In de omkrieten is een heel soort investeerd in de versterking van het landschap en in natuurontwikkeling. Onder andere bij in het Boeteveld is een soort ding, maar dan komt bij de Burgermarkt Leijens, daar zijn er verschillende plakken wedstrijds, maar nu zeg maar, de inrichting en het beheer van die ecologische haatstructuur zeg maar, een stuk steun in de rug gekregen had. De centrale as die is online, dat had een grote ingreep geweest en ik een belangrijke ingreep in het landschap, ook voor de natuur. Tegelijkertijd is zijn van als we die kaart maken en die kaart is maken, dan worden we tegelijk zodanig dat er ook middelen beschikbaar zijn om voor te komen dat die dik net een echte barrière wordt en dat we het landschap, zodat dat zo mooi kunnen is in de stikken die te beheren, dat we dit met plus achter laten kennen. En daarvoor ben inderdaad een heel soort investeringen die.